Dames en heren, DVS TV-kijkers. Nu in het weekjournaal beginnen we met de trainer van DVS, Roeland ten Berge. En ook volgend jaar trainer van DVS 33. Stemt je dat tot tevredenheid, Roeland? Ja, absoluut, Piet. We hebben een paar goede gesprekken gehad. En nou, we waren gewoon heel snel uit. Ik heb het uitstekend naar mijn zin hier. Fijne groep om mee te werken. En mooie club, maar ook goede omstandigheden. En ja, we waren er snel uit. Ik ben er heel blij mee. Heb je ook het idee dat de TC denkt van, hé, we gaan eerst met Roeland in gesprek. Want die bepaalt toch of die trainingen een beetje leuk zijn. En of spelers daarvan lekker kunnen genieten. En de spelers vervolgens ook aan groep zeggen, wij blijven volgend jaar ook. Want Roeland blijft ook. Dan gaan we die vervelende contractbesprekingen niet aan. Nou, ik weet niet of dat helemaal de strategie is. Ik kan me wel voorstellen dat erbij hoort. Ik denk dat er ook spelers wel willen weten van blijft de trainer wel of gaat de trainer weg? Of wie staat er voor de groep? Ik denk dat dat belangrijker is voor spelers. En uiteindelijk is volgens mij de TC nu druk bezig met de hele spelersgroep. Dus ik hoop ook gewoon dat we die groepen zoveel mogelijk intact kunnen houden. Omdat wij, vind ik, gewoon goed voetbal spelen op dit moment. En dat ik ook het idee heb dat er nog gewoon heel veel rek in zit. Moet je toch wel heel goed gedaan hebben afgelopen zaterdag. En ik moet zeggen mij ook hoor. Dat je toch ziet dat er per wedstrijd het niveau omhoog schiet. En ja, de visie die jij hebt zaterdag in die eerste helft wel even neergelegd werd door de spelers. Ja, soms denk je wel eens van, gaat het eruit komen? Ik weet dat het erin zit. Hetgeen wat wij heel graag willen, de manier van voetballen. Ja, dat weet ik ook wel, dat gewoon tijd nodig heeft. En dat het soms gewoon heel goed gaat en soms weer wat minder. En dat maakt ook allemaal niet uit. Dat wordt gewoon steeds beter. Daar heb ik alle vertrouwen in. Ja, en dan moet je tegen een directe concurrent. En dan kom je daaraan koud, harde wind. Omstandigheden natuurlijk niet fantastisch. Ja, en dan vraag je wel altijd af van hoe gaat zo'n groep daarmee om, hè? Met zo'n belangrijke wedstrijd. En als je dan ziet dat zij de eerste helft, zonder te overdrijven, denk ik dat we hun volledig hebben weggespeeld. Als ze dat dan laten zien, dan ben je best wel trots, ja. En heel tevreden over de groep natuurlijk. En als je dan ook nog zo'n commentaar hoort van Virgil Breedveld. Van ja, zo willen wij eigenlijk ook spelen. En dat hebben al diverse trainers van tegenstanders van ons gezegd. En ja, dat is toch wel lekker om te horen. Ja, ik heb het niet gehoord overigens, maar ik las het. Oké. Nee, maar goed, dit is hartstikke mooi. Ik heb nog een klein stuk weer van de wedstrijd even teruggekeken. En vooral die eerste helft. Ja, daar zag je gewoon echt heel veel dingen die wij zeg maar veel bespreken met elkaar. En veel trainen. Dus ook het druk zetten. Waarin ik vind dat wij nog veel en veel beter in kunnen worden. Snelle ballen terugveroveren. En dat ging eigenlijk die eerste helft hartstikke goed. Gesteund met de wind in onze rug. Maar dat is wel prettig. Ja. Dat is inderdaad prettig. In het kader van wie zich vergeet voor te bereiden, bereidt zich voor vergeten te worden, heb je natuurlijk alweer de wedstrijd tegen Scheveningen heel goed voorbereid. Want anders word je vergeten. Nou, op dit moment nog niet heel goed. We zijn rustig aan het oriënteren weer. Dus wat beelden erbij aanpakken, de analyse wat doorlezen. Vanavond spreek ik nog met John en met Aart daarover. En dan richting zaterdag hebben we alles weer in ons hoofd zitten, denk ik. Wordt Scheveningen ook zo'n ploeg in het kader van Thaï? Nou, weet ik niet. Ik moet ook heel erg zeggen dat ik het niet zo heel belangrijk vind. Want ik denk dat het belangrijkste voor zaterdag gewoon is dat wij... We hebben afgelopen zaterdag zo'n goede wedstrijd gespeeld. Zeker die eerste helft. En zaterdag spelen we de laatste thuiswedstrijd voor eigen publiek. Voor de winter. En dan denk ik dat gewoon het mooiste is dat wij het publiek nog één keer gaan trakteren op een hele mooie wedstrijd. Om lekker die winst op in te gaan. Het zou fantastisch zijn als we zaterdag 3 punten zouden pakken. En dan tegen Rijnsburgse Boys ook nog weer even verrassend uitpakken. En dan, dan kan het niet meer stuk, hè, tot de winterstop. Ja, dat zou fantastisch zijn. Ja, dat zou heel mooi zijn. En dan hebben we ons in een hele goede uitgangspositie gemanoeuvreerd. En kunnen we rustig de kerst. En als je dan de laatste wedstrijd, voor de laatste wedstrijd op de 8e plaats staat. En bij winst blijkt dat je op de 7e plaats terecht kan komen. En bij verlies en gelijkspel helaas niet. Waar ga je dan voor? Nou, ik ga niet rekenen, maar we gaan altijd voor de winst. Hè? Ja, goed zo, oké. Hey, succes zaterdag.
Naast mij sinds 1 oktober de nieuwe kantinebeheerder van DVS 33, Willem Beideveer. Willem, welkom voor DVS TV-journaal. Goedenavond, Piet. Goedenavond. Hallo, hey Willem, bevalt het tot nog toe? Ja, dat is heel makkelijk natuurlijk. Als je van je hobby je beroep kunt maken uiteindelijk, dan ja, wat kan er dan nog misgaan? Ja, je moet een nieuwe hobby gaan zoeken, maar voor de rest gaat het allemaal goed hier. Ja, dus. Het is natuurlijk ook leiding geven aan vrijwilligers. Aan, ja, en hoe vind je dat dan? Nou ja, kijk, het klinkt heel raar misschien, Piet, maar ik ben van origine slager. Ik heb 15 jaar in de slagerij gestaan. En eigenlijk, de kantine van DVS is één grote slagerij. Je hebt mensen die komen bij je, die willen wat kopen bij je. Je hebt personeel, in de vorm van vrijwilligers heb je achter de balie staan. Je hebt je inkoop, je hebt je verkoop. Dus joh, zo vreemd is het allemaal niet. Nee, dus maar dan heb ik dus langzaam het idee dat de kwaliteit van de bal gehakt dus nog weer meer omhoog gaat. Nou ja, je loopt weer vooruit op de zaken natuurlijk, Piet. Maar we zijn druk bezig om hier en daar injecties te geven, kwaliteitsinjecties. We zijn al druk bezig om te kijken of we misschien een ander ettensoepje moeten gaan brengen, die nog lekkerder is. We kunnen nadenken over broodjes gezond. Maar er zijn zoveel dingen waar we over na kunnen denken. Geen hormooninjecties in die vleesproducten, toch? Nou ja, dat weet ik niet. Als het genoeg oplevert, Piet. Doe jij nu ook nog een combinatie van kantinebeheerder en ook nog wat werkzaamheden voor de staf? Ja, ik ben nog steeds betrokken natuurlijk bij de A-selectie. Het wordt wel wat lastiger, want ja, ik vind wel dat als je eindverantwoordelijk bent voor een verhaal hier binnen DVS, dan zul je in ieder geval toch wel beschikbaar moeten zijn. Dus uitwedstrijden, dat is helaas niet meer mogelijk. Ik kan ze wel netjes op reis sturen met een lunchpakketje en alles, maar zelf meegaan doe ik niet meer. En thuis kan ik hier in principe gewoon meedraaien, want dan ben ik gewoon op het complex aanwezig en ben ik bereikbaar en beschikbaar voor iedereen. Dus. Ik begon natuurlijk net een beetje sullig met het woord kantinebeheerder, maar het is natuurlijk accommodatiebeheer. Hè? Want dit hierboven, dat valt daar natuurlijk ook onder. Hè? Nou, dat is uiteindelijk denk ik ook wel een van de grondredenen waarom ze uiteindelijk iemand in vaste dienst hebben genomen. Om dat hele complex te beheersen. Want het is natuurlijk, het is geen liefdewerk oud papier meer. Het is geen amateurclubje meer. Het is gewoon een bedrijf wat hier gerund wordt. En ik denk dat je dat het best kan weergeven als je ziet dat wij tijdens IJsselmeervogels om 4 uur 's middags hadden we 25 man werkzaam in de catering. Het zij in de bestuurskamer of in de kiosk of in de kantine. Maar 25 man heb je dan in de rond te lopen. Ja, dat is geen liefdewerk oud papier meer. Dat kan ook gewoon niet meer. En dat vind je heerlijk om dat te managen? Ja, natuurlijk. Dat is toch leuk. Je eigen club. Ja, dat is het vak ook, hè? Ja, natuurlijk, dat is het vak ook. En als je dan ziet dat ze 3 rijen dik voor de bar staan en 3 rijen dik voor het buffet staan, terwijl je gewoon 5, 6 mensen erachter hebt staan, dus er wordt genoeg weggewerkt ook. Ja, dan gaat die kassa alleen maar rinkelen. En ja, dat is toch goed voor de club, dat is goed voor iedereen. En die ruimtes hierboven, die zijn ook gewoon te huur, hè? Ook openbaar gezien, zeg maar? Ja, die zijn wel te huur. Alleen, er zit geen horecavergunning op. Dus je mag voor een cursus of een seminar of wat dan ook, kun je dat inderdaad gewoon afhuren. We kunnen lunches verzorgen. Ja, we kunnen het gewoon vercommercialiseren, ook de ruimtes door de week. Want de ruimte is er. En de bezetting, daar kunnen mensen voor bellen. Je hebt laatst ook nog in de schoolbanken gezeten, dacht ik, of niet? Ja, dat klopt. Het was een hele korte dag, hoor. Het was 1 dag, maar wel lastig. Wel lastig. Ja, kijk, uiteindelijk, je schijnt tegenwoordig geen horecadiploma meer nodig te hebben. Maar je hebt wel je sociale hygiëne nodig. Ja, dat sociale hygiëne die ik had, ja, dat was in de tijd dat een varken nog uitgevonden moest worden. Dus ja, die was een beetje gedateerd, denk ik. Dus een beetje een opfriscursus gehad, Piet. En het was heftig. Het sociale, dat is wel bij jou dik in orde, maar dat hygiënische, ja, ik weet niet. Ruik je dan, Piet? Ja, het is dik in orde bij je, Wim, hoor. Ja, dankjewel, Piet. Dankjewel. Heel veel plezier nog met dit. Wil jij nog iets kwijt aan de kijker of in het algemeen aan het publiek in Ermelo over deze accommodatie? Nou, ik denk dat sowieso er nog steeds veel meer mensen bij kunnen op zaterdagmiddag. We zien afgelopen zaterdag toch weer behoorlijk goede belangstelling, hè, tegen Hardenberg. Bijna 1200 man of zo. Maar er zijn zoveel Ermeloers die hier nog nooit geweest zijn.
kom allemaal eens een keer lekker kijken. Zo is dat. Heel goed. Mooi om mee af te sluiten. Wim, bedankt voor dit interview. Succes. De volgende die geïnterviewd gaat worden voor DVS-TV is Heiko Epe. De nog jeugdige Heiko Epe. Heiko, we kennen jou ook van een DVS-verleden. Ja, klopt. Ik heb bij DVS hier 2 jaar gevoetbald. Dat was nadat ik bij VVG heb gevoetbald, ben ik hier 2 jaar in de D komen voetballen. En nu ben ik weer terug. Ja. Oké, je hebt je hele jeugd in Harderwijk doorgemaakt? Ja, ik heb eigenlijk tot aan de D... tot aan de D bij VVG gevoetbald. Daarna ben ik dan 2 jaar naar DVS gegaan. En toen ben ik naar Zwolle gegaan. En daar heb ik eigenlijk tot aan vorig jaar gevoetbald. Ja, ja. Je werd gescout door PEC Zwolle. Ja, destijds had ik na het eerste jaar van DVS had ik zowel uitnodiging van Vitesse als Zwolle. En daar heb ik testwedstrijden gespeeld. En dat ging allebei zo goed dat ik mocht komen. En toen heb ik uiteindelijk voor Zwolle gekozen en daar heb ik tot dusver nog geen spijt van gehad. Je komt ook echt uit een voetbalfamilie, hè? Ja, dat zeker. Ja, mijn vader die is trainer bij Hierde het eerste nu. Heeft zelf ook bij DVS jarenlang gevoetbald. Niet altijd in het eerste, omdat hij vaak voor zijn studie koos. En mijn broer Andy die voetbalt nu ook bij Hierde, ook bij het eerste. Dus die, daar heb ik in de voorbereiding nog tegen gevoetbald. Dat was leuk, om ontmoeting met vader en broer. En mijn andere broer Twan die is bij SC Putten B1 is die coach. Dus dat is wel een echte voetbalfamilie. En mijn moeder die kijkt elke wedstrijd. Dus die is ook heel erg betrokken bij voetbal en vindt het ook superleuk. Kijkt jouw moeder ook naar DVS? Die kijkt ook naar DVS. Ja. Oké, goed zo. Hey, PEC Zwolle, daar was je toen. Daar heb je echt ook alle selectieelftallen doorlopen, denk ik. Ja, ik heb vanaf de C dus gezeten. De C1 2 jaar gedaan. De B1 heb ik een jaar en 3/4 gedaan en toen ben ik doorgeschoven, of dat zeg ik niet helemaal goed. Ik heb de B heb ik maar 3/4 jaar gedaan en toen ben ik doorgeschoven naar de A1. En toen heb ik dus de A1 een jaar en 1/4 gedaan en toen ben ik daarna vervroegd doorgeschoven naar de beloftes. Dus ik heb eigenlijk qua leeftijd de A overgeslagen. En daar heb ik 3 jaar gevoetbald en nu kwam ik hier bij DVS uit. Ja, inderdaad. En, waarom? Omdat je daar toch niet helemaal regelmatig in de basis speelde? Bij de belofte speelde ik eigenlijk alles, dus dat ging vrij goed. Dat was het eerste jaar onder Jaap Stam en het tweede jaar onder Gert Peter de Gunst. En uiteindelijk moet je natuurlijk naar het eerste toe. En dat is voor weinig mensen weggelegd, alleen natuurlijk hoop je erop en het ging goed. Dus waarom niet? En toen heb ik ook contract gekregen bij PEC Zwolle. En eigenlijk tot aan dan ging alles goed. Maar na het eerste contractjaar vond Zwolle dat er niet potentie genoeg in zat voor het eerste. Dus dat ik bij het eerste uiteindelijk het niet zou gaan halen. Dus voor het tweede was ik goed genoeg. Alleen uiteindelijk wil een tweede is een jong elftal. Dus daar op een gegeven moment stopt het daar een keer. Dus toen zagen ze te weinig mogelijkheden om voor het eerste. En dan moet je verder kijken. Ja, oké, en je hebt met het belofte team en met de tweede van PEC Zwolle. Dus heb je natuurlijk ook tegen topklassers geoefend. Dus je kende dat niveau denk ik ook wel. En toen kwam je hier. En waarachtig, wat gebeurt er? Je staat niet regelmatig in de basis. Heiko, dat moet je verbaasd hebben, of niet? Nou, verbaasd moet je het niet meteen zien. Ik kom natuurlijk hier om te spelen. Dat, als voetballer wil je altijd spelen. En in het begin denk ik dat het vrij aardig ging. Heb ik redelijk vaak in de basis gestaan. En was het vaak de keuze of Basiel of ik. Had ik ook wat pech dat de tegenstander met een 4-4-2 systeem, dat wij 3-5-2 gingen spelen. Dus dan viel ik er vaak naast. En kwam Basiel dan, dan gingen wij met 3 centrale spelen. Roat schoof dan door op middenveld. Goed, dat is... dat is jammer, maar dat is zo. Nou, heeft Basiel een vrij goede fase gehad. En ik denk dat dat de reden is dat ik eruit ben gegaan. En ja, ik denk dat we gewoon 5 goede, op het moment 5 goede verdedigers hebben die alle 5 zouden kunnen spelen. En dan is het aan de trainer wat voor beslissing hij maakt. En dat is voor mij dan negatief. En natuurlijk baal je daarvan. Daar baal je van, maar je kunt het wel accepteren. Je hebt geen keus, denk ik. Ik bedoel, ik heb in de voetballerij wel geleerd. Als je erbij gaat, met de pakken neer gaat zitten, dan... Ja, dan heb je alleen jezelf ermee. Je moet gewoon keihard werken en jouw kans komt vanzelf. Ik bedoel, ik ben nog hartstikke jong. Ik heb nog, nog zat jaren te gaan, dus dat moet ook dat moet vast goed komen. Mentaliteit is nog steeds goed, Heiko. Hey, wat mij bij jou nog wel eens opvalt, je had Frank de Boertjes, weet je wel. Die paasjes die ze nu dan zomaar in de voeten geschoven werden van de tegenstander. En dat zag je bij jou ook een paar keer misschien, dat het daar ook wat aan ligt. Afgelopen zaterdag zag ik er ook nog een.
Ja, nee, dat moet ik ook eerlijk zeggen. Dat is een leerpunt voor mij. Ik denk dat ik, als ik mijzelf analyseer, dat ik verdedigend vrij stabiel ben. Dat ik verdedigend, ik heb natuurlijk ook vrij wat snelheid. En aan de bal denk ik dat er bij mij nog winst te boeken valt. Zoals inderdaad, dan heb ik af en toe een paasje. Dat moet er gewoon uit. Dat heeft ook met niveau te maken. Ik bedoel, het blijft topklasse. Blijft een hoog niveau. En daar kan ik me wel in vinden. Dat ik af en toe eens een paasje heb waarvan ik denk van oeh, dat had anders gemoeten. Maar goed, dat is achteraf. Dus van de zijkant makkelijk te beoordelen. Kun je ook wel genieten van het niveau waar DVS momenteel op zich bevindt. En wat misschien, ja, denk ik ook nog wel verder gaat uitgroeien. Dat 100%. Ik bedoel, topklasse is het hoogst van amateurs. En zoals je om je heen, ploeg om je heen ziet, die zijn eigenlijk kan iedereen van. Ja, dat is een beetje cliché dat iedereen van iedereen kan winnen. Maar bij ons zit het wel echt zo dicht bij elkaar dat grote uitslagen zie je gewoon bijna nooit bij een topklasse. En er wordt ook heel veel gelijk gespeeld. Ploegen zitten heel dicht bij elkaar. Dus ja, dat is gewoon een geweldig niveau. Waarbij iedereen constant scherp en geconcentreerd moet zijn. Want anders dan ga je gewoon de bietenbrug op. Dat zie je bij ons ook. Ja, binnen 10 minuten staan we tegen Katwijk 4-0 achter. Dus het is volgens mij ook een heerlijke manier van voetballen voor spelers. De visie van Roeland de Bergen. He, altijd maar het balbezit willen hebben. Laten we zeggen, klein Barça van de Veluwe. Ja, ik moet eerlijk zeggen, hij speelt echt op een manier van veel positiespelletjes. Veel combinatie in de korte ruimte. En dat ben ik zelf bij Zwolle ook altijd gewend. Dat was ook echt het ding waarom Zwolle groot is geworden. En dat doet Roeland de Bergen hier bij DVS eigenlijk hetzelfde. Die probeert het voetballend op te lossen. En uiteindelijk zegt hij voetbal overwint, strijd. Dat is maar. En als je ook nog eens hard gaat werken, dan heb je het helemaal dubbel. En dat is natuurlijk ook gewoon zo. Ja, dat is zo. Hey, je studeert ook nog hiernaast? Ja, ik doe commerciële economie. Dat doe ik in Zwolle, in Windesheim. Een klein beetje je vader achterna. Ja, een soort van. Hij doet ook, gaat ook richting, hij is ook bij de economie en dat, die richting ga ik ook een beetje op. Ik denk wel dat ik iets anders kies, want ik ga meer de marketing op. En dat is niet wat mijn vader doet. Hartstikke goed. Hey, 5 miljard krijgen we erbij allemaal, de hele bevolking. Geweldig, dat belastingplan. Het is erdoor. Ik moet eerlijk zeggen, het belastingplan, dat is allemaal leuk en aardig, maar daar weet ik niet zo van. Ik ben meer van de andere kant van de economie. Oké, maar ik denk alleen maar aan centjes en belastingplan. Maar ja, voor de ouderen zit er toch nauwelijks iets meer in. Hey, nu nog even heel wat anders. Het lijkt mij nou eens zo leuk, want je hebt altijd die gesprekken. Hè, in november, december, januari en dan gesprek nummer 1, gesprek nummer 2, gesprek nummer 3. Vaak ook heel moeizaam. Ik heb het over contractbesprekingen, weet je wel. Wat zou het een prachtige statement zijn dat jullie als groep, we hebben het er even met de aanvoerder Edmund over, dat jullie als groep zeggen van die gesprekken hebben we helemaal niet nodig. We zeggen met z'n allen ongeveer dezelfde voorwaarden en we gaan volgend jaar gewoon weer verder met dezelfde club. Ja, dat zou als club zijn, streef je er altijd na om de groep intact te houden. En ja, in het verleden is gebleken dat het eigenlijk nooit lukt. Maar ja, ik denk dat wel dat het wel een streven is. Dat je gewoon als ploeg, ik denk dat we nu een vrij aardig team hebben. En dat heeft er natuurlijk ook mee te maken. Ga je bij de eerste 7 eindigen, ga je niet bij de eerste 7 eindigen. Ik ben wel van mening, als je bij de eerste 7 eindigt, dan wil je natuurlijk vooral in de breedte ook wat erbij. Maar ik denk dat als we deze ploeg kunnen houden, dat wij gewoon een sterk team hebben. Maar goed, daar heb ik niet in mijn eentje invloed op. Nee, zeker niet. Maar ik ben heel benieuwd hoe het gaat aflopen. Maar ik denk zelf dat de sfeer binnen de ploeg dusdanig is dat ik denk, nou, hier zit continuïteit in. Ten meer daar Roeland de Bergen nu zelf al natuurlijk zijn contract binnen heeft. Ja, klopt. Ik denk dat de sfeer binnen de groep gewoon goed is. Zeker ook omdat we op zich naar behoren presteren. Ik had natuurlijk wel liever wat punten meer gehad in wedstrijden waar we het meer verdiend hadden. Maar ik denk dat deze groep het goed met elkaar kan vinden. Alleen je hebt natuurlijk altijd met mensen te maken die heel goed presteren. Die aanbiedingen krijgen en die dan toch hoger op willen. Of nou, wat is hoger op? Misschien gaan we zelf ook de tweede divisie in. Dus goed, dat is nu even koffiedik kijken. Maar dat zou mooi zijn. Oké, okay, je bent niet op je mondje gevallen. Dat blijkt, dat is hartstikke leuk. Daar heb ik van genoten. En ik bedank je voor dit interview namens de DVS TV-kijkers, Heiko. Ja, nou, graag gedaan. Heel veel succes verder en we zien je zo meteen nog even. Gaat goed komen. Bedankt. Bedankt.